wandelaars is het ergste voor u, hè? Ja? Als ze Ja, dan, die zwabberen soms zo door de wei. Hè? Goeie. Goeie. Wat is iemand dan? Nee, Ja. aan het fietsen. je zit dan aan het denken wat De Joske gaat wel uit. De jas kan wel uit. Ja, ben je met een dikke jas of niet? Ja, want toen we het Loodwijk in, weer Ja, dicht weet fris. Ja, moet nu dus dat frisser weer dan je bent in de bebouwde kom. Ik ziet er ik wel een beetje hetzelfde uit eigenlijk. Ja, Ja, nou, dat is toch doen wel we. een beetje Ja. bewust, voor hè? de veiligheid, hè? Dat we dat een beetje is, opvallen. Ik voel dat de fietsers en de wandelaars er wat meer rekening mee houden. Want de wandelaars is het ergste voor u, hè? Ja? Als ze Ja, dan, die zwabberen soms zo door de wei. Hè? Ja, want we fietsen ook vaak op van die landelijke weggetjes en daar rieden ze soms op die auto's ook heel snel. Hè? En dan is het soms wel een beetje oppassen. Dan geniet er nog volop van het leven. Voorzichtig jongen. Ja, ja, gewoon. ja, je weg. Hè? Want er gebeurt het gewoon wat bij meesten in de auto. Hè? Nou, het beste, hè? En bedankt. Hoi, hoi.